beste kijkers van Limburgse Vuurwerkteam. We hebben vandaag een pakketje mogen ontvangen van Exclusive Pyro. Dat is een webshop met aparte aanstekers, stickers, dummies en nog veel meer gekke pyro dingen allemaal. Ze hebben een leuk promo pakketje opgestuurd om eens te laten zien wat ze allemaal in de webshop verkopen. En zodat wij dus eventjes kunnen testen. We hebben sowieso wel mogen aangeven wat we ongeveer wouden. Dus we hebben een volgens mij Shark aansteker besteld. En nou, we gaan het zien of er allemaal erin zit. Ja, het pakketje is al geopend. Er was hier iemand in huis die wist niet dat we een pakketje kregen. Dus die heeft er lopen gemaakt. Maar ik heb hem nog niet gezien zelf. Dus we gaan eens even kijken. Bubbelfolie, bubbelfolie, bubbelfolie. Nou, dat is prima. In ieder geval goed verpakt. Even kijken. Nou, hier als eerste. De Honest 500 Jet Shark 3. Ja, dat is degene die we besteld hebben. We gaan hem eens openmaken. Kijk eens. Dat is een gave aansteker, hè? Exclusive Pyro Shark 3. Zo. Komt gelijk veel gas uit, maar ik doe iets fout. Maar kijk. Oké. Kijk. Met dat knopje kun je volgens mij de zuurstoftoevoer regelen. Nou, heel veel zuurstof. Dat je een volledig verbrande vlam kan maken. Dus een onvolledig verbrande. Maar ja, ik hoef jullie geen schijk aan de les mee geven vandaag. Shark 3. Dikke vette aansteker. Ik vind hem erg mooi. Mooi afgewerkt. Het is volgens mij geen sticker of zo hoor. Het is echt helemaal erin gedrukt. Dat is echt gaaf hoor. Ja. Is mooi gelukt. Hieronder kun je hem gewoon hervullen. Ja, mooi aan deze aansteker vinden wij dat je hem gewoon zo kan neerzetten. Je kan je vuurwerk aansteken. Ja, niks anders in de fik steken. Maar even kijken. Kun je vlam zo regelen. Dikke vlam. Wat kleiner. Even kijken. Hier zit de lokfunctie. Ja, dus stel je gaat een pakje knallers of zo aansteken. Zet je hem hier op de lokfunctie. Dan blijft hij gewoon aan. Kun je ondertussen ook nog de gas regelen. Hup, knallen. En hup, hier de knallers voor en wegwerpen maar. Of natuurlijk voor de barbecue. Dat is natuurlijk ook handig. Natuurlijk wel altijd even oppassen als hij aanstaat. Dat hij niet omvalt of zo. Want dan heb je dadelijk de hele boel in de fik staan. Ik haal hem weer van de lok af. Hoppa. Hij voelt heel goed aan. Goede kwaliteit. We hebben heel veel torches in de hand gehad in al die jaren, maar het ziet er echt goed uit hoor. Mooi afgewerkt. Nou, dit zit ook gelijk, dus die gaan we zeker testen in onze video's. We zullen daar buiten ook nog eens eventjes testen, een aantal aanstekers. Nou prima, super, ziet er goed uit. Dan gaan we verder. Even kijken. Nou, hier zitten wat dummies. Shark 3. Dat ziet er goed uit. Mooi dopje hier aan de achterkant. Ja, dat is net echt hè. Ik had wel gelezen dat die sleutellangers en zo, moet je eigenlijk niet als een sleutellanger gebruiken. Want ze kunnen natuurlijk kapot gaan. En dat is eigenlijk gewoon mooi om in je collectie te bewaren. Cobra 1. Staat er ook goed op, dummy. Dus als de politie of zo binnenvalt, dan mogen ze het allemaal niet meenemen. Omdat het dummy is. Lijken wel echt goed hoor. Nou, een aantal stickers. Exclusive Pyro. Nou, dat hebben we dus besteld. We zullen een linkje in de beschrijving plaatsen van de webshop. Fireworks is not a crime. Explosives. Ook gaaf voor die stickers. Echt te gek. Together Pyro. Exclusive Pyro. Pyro is not a crime. Beetje zo'n ultra's sticker. Explosives. Ja, die explosive stickers vind ik wel vet hoor. Dus gaaf om op de deur of zo te plakken. Lachen toch? Erg gaaf. Al die stickers. Te gek. Eens kijken, maar er zit nog meer in. Ze hebben veel opgestuurd moet ik zeggen. Ze hebben ook erg veel artikelen in de webshop.
Deze waren we ook erg benieuwd naar. Dit is dan de Golden Dragon, een rotje. Ja, omdat ze hier een wieletje hebben, zeg maar, hadden wij het idee van, ja, wat is dat dan van een aansteker? Nou, hier zet je hem omhoog en dan heb je toch gewoon een flinke torch. Ik kan hem ook gewoon neerzetten. Oh, hij gaat. Die vonkjes. Hij is niet zo heel stabiel, dus ik zou eerder deze gebruiken. Maar wel lachen. Ja, mooi spul. Heel apart. En ook vet met het label van de Golden Dragon. Zeker. Mooi ding. Even kijken, gaan we verder. Een dummy. Crazy Frog. Ook vet. Zet er ook op dummy gelukkig. Mooie triktak. Oost-Italië, jongen. Kijk, het hebben ze nog een gedouwd. Thunder King. Torch. Ik moet zeggen, de torch voelt heel goed aan. Goede kwaliteit. Ook hier de lockfunctie erop. Ook voor eind wat aansteken. Ik kan hem ook goed stabiel neerzetten. Ja, toch deze. Dan zou ik toch prefereren boven deze. Omdat deze toch heeft dat voetje. Het is toch een stuk stabieler. Als je hem toch wil neerzetten. Ook even kijken dat we die pollen niet aansteken. Kijken. Hier zit alleen een lockfunctie op. Hier kon je volgens mij niet de vlam regelen zelf. Nee, je moet er vanaf blijven. Een beetje warm. Ja, hieronder kun je hem harder zachter zetten. Dus even te doen. Zo, flinke vlam. Wat kleiner. Maar dat gaat prima. Beetje een medium vlammetje pakken. Dus je gas niet te snel op. Dan heb je toch een mooi vlammetje. Ook een dikke torens eigenlijk. Zeer gaaf. Dat was het. Doosjes leeg. Helaas. Nou, echt een mooi pakketje hoor. Kijken. Echt mooie stickers. Misschien dat we een paar gaan weggeven of dat we een paar gaan opplakken ergens, her en der. Misschien leuk in Balen en zo, dat zou wel lachen. Pyro dorpje. Ja, mooie dummies. Die gaan gewoon de kas in, bij de collectie. Erg gaaf. Dus ik zou zeker eens een bezoekje brengen aan de webshop. En zeker deze torches, ja dat is geweldig. Ja, met je favoriete knallers. Ze hebben er ook nog meer, volgens mij met de Big Boys en weet ik het allemaal wat ze allemaal hebben. Mooi spul, goede kwaliteit. Prima webshop. We gaan eens eventjes naar buiten. Dan gaan we eens even wat aanstekertjes testen. Hoe ze het in de praktijk doen. Bedankt voor het kijken weer. Hè. Welkom allemaal in het LVT testlab. We gaan vandaag deze 3 aanstekers testen. De Thunder King, de Golden Dragon en de Shark 3. Zo, we steken deze in de grond. Deze als eerste, onze favoriet, de Shark. En de volgende, de Golden Dragon, is nou aan de beurt. Dingetje naar boven, even rollen en klaar.
Dus nu de beurt aan de Thunder King. Je kan deze trouwens ook een lok starten. Dus ik zet hem in lok. En dan start hij. Even straal houden. En klaar. Bedankt voor het kijken iedereen en bedankt voor de mooie aanstekers, Exclusive Pyro.